Het heeft even op zich laten wachten, maar woensdag was het dan eindelijk zover. In Sluis is de bibliotheek terug van weg geweest. 17 jaar, zeg maar, heeft het geduurd. 17 jaar geleden moesten we het sluiten door bezuinigingen. De bibliotheek die we hier hadden. Maar de bibliotheek is weer in opkomst. En met de nieuwe dienstverlening die we doen en de steun van het Rijk hebben we het hier weer kunnen openen. Na 17 jaar. En dat is eigenlijk tegen het landelijke beeld in. De afgelopen jaren zie je juist dat bibliotheken gesloten worden. Dus dat er steeds minder filialen zijn. En we hopen dat we hier in Zeeuws-Vlaanderen kunnen aantonen dat dat helemaal niet nodig is. Als je het maar op een goede manier doet. En om dat dus aan te kunnen tonen, opent de organisatie nu dus gewoon een nieuwe vestiging. Volgens Krombeen een belangrijke stap. Ja, het is wel belangrijk. Als je naar de bibliotheeksspreiding kijkt in de gemeente Sluis, dan hebben we nog een bibliotheek in Oostburg en in Breskens. En dat betekent dat deze hoek van Sluis eigenlijk helemaal geen bibliotheek meer is. En dan de eerstvolgende bibliotheek vanaf hier is dus Oostburg. Dat is best een eind rijden. En dat betekent dat heel veel volwassenen, maar met name ook kinderen, gewoon geen toegang hebben tot de bibliotheek. En dat proberen we hiermee op te lossen. Op dit moment kun je de bieb bezoeken aan de Zuiddijkstraat, maar daar zit hij slechts 1,5 jaar. Niet dat de deuren daarna definitief sluiten, maar dan verhuizen ze wel naar de plek die zal gaan dienen als vast onderkomen. Uiteindelijk gaan we naar de Keuren, daar ook waar de basisschool is. Maar die wordt verbouwd. Dat gebouw is oud en moet verduurzaamd worden en dus konden we er nog niet in. Dan zijn we op zoek gegaan naar een tijdelijke locatie en die hebben we dus hier gevonden. Tegenwoordig kun je in de bibliotheek veel meer doen dan alleen lezen of boeken lenen. Er worden veel meer diensten aangeboden om mensen uit de omgeving te kunnen helpen. Uiteindelijk zal ook in Sluis de nodige hulp aangeboden gaan worden. Ja, we gaan ook wat digitale cursussen aanbieden. Er komt een informatiepunt digitale overheid komt erin. Er is natuurlijk nu al de leestafel met een hoop tijdschriften die mensen gewoon kunnen lezen. Dus het wordt gewoon een heel gezellige bibliotheek.